Alle inwoners van Blijen krijgen op kosten van de NAM een aansluiting op het glasvezelnet van Kabel Noord. Het gaat om een aansluiting zonder verplichtingen. Het eerste jaar van de basisaansluiting wordt ook betaald door de NAM. Het dwarsbelang oer deze wijze van compensatie. Nou ja, wij zijn er heel wies mee, want daar had wel voor de leefbaarheid een hele protte voordeel, hè? Vind ik. Want het is hier, ja goed, het dorp had genoeg gewoon een koperkabeltje, maar het boetengebied, dat konden we nog echt mooi aansluiten. Nou, dan het hele dorp maar mooi profiteren van een glasvezelaansluiting en een gratis basisabonnement. De NAM zal alles bekostigen als compensatie voor onstaande boringen naar gas. In oren naar deze nieuwe boringen waren een sanneemd winningsplan opgesteld. Daar kwamen vanuit bewoners een soort reacties op. Na meerdere peteren waren de roezigheden voor de bewoners echt duidelijk. Nou, een peri komen we dan bij de boortoren, zoals het nu staat. En dan ben we altijd gewend om wat te doen met het dorp. Met het dorp, voor het dorp, weet je wat om een haar. Nou, daar kwam glasvezel uit. En dan hebben we gezegd van, dat is wel een heel erg mooi project. Dus het leefbaar, een stukje sociaal-economische versterking voor het dorp zit er ook in. Dus het spreekt is wel aan. Alleen ja, wij door de boring pas over een per hier. Maar hij zei van, ja, god, die glasvezel die wordt nou online. Net door een per hier, van laten we dat nou oppakken. En dan zullen we later wel weer. Vanuit het dorp kwamen een heel soort reacties op de aansluitingsmogelijkheid bij Kabel Noord. Dwarsbelang had daar een skoft voor inzet. De compensatieregeling op deze wijze wordt goed ontvangen binnen het dorp. Ja, ik zeg dat gewoon een gebaar richting het dorp voor de korte termijn. En op een lange termijn hebben we natuurlijk wel contact met de NAM, want die heeft een heel grote expertise. Het gaat om een soort geld wat mij de onlis van de glasvezellijnen moeite is. Hoe zocht de NAM om zijn oorendwarpen die extra idee hebben? Ja, het is altijd al druk onder door West en dat is nog drukker onder door. Maar we kennen met name dit soort projecten, want we het een nieuw project gaat. Zoals Blij, een nieuwe putten die boorst, Ternate, dat is een nieuw project wat dorst. Het klinkt een beetje raar, maar in al die gaswingebieden waar we wel heel lang zitten, daar is het geld in die zin ook al verzinnen. Daar ben in het vrienden ook wel donaties West. Maar juist in die nieuwe projecten wordt zeggen van, hey, wat gaat er dan samen doen? Omdat het besef ook steeds meer komen is van, hey, dan maak je die lusten en de lasten die er binnen. Je mag het evenredig een beetje verdelen.